Beste meneer Van Rossum, mijn naam is Ben Nijmeijer. Ik luister graag naar uw podcast. Ik beluister dit via mijn telefoon en in combinatie met mijn koptelefoon zo voor het slapen gaan richting middernacht. Er zullen ook mensen zeggen die Van Rossum is gewoon lui. Lopen even naar het einde van de straat. Dat is toch niet van zo? Van Rossum is 78. Die is nog redelijk ter been. Maar hoe lang gaat dat duren? Met Van Rossum, kunt u mij horen? Ken jij Adrianus de Zesde nog? Je bedoelt de paus? Volgens mij de enige Nederlandse paus. Ja, zo zeg. Ik ken haar. Ik ken hem persoonlijk, maar dat is niet zo waarschijnlijk natuurlijk. Ik heb voor RTV Utrecht een kleine documentaire gemaakt, samen met Erwin, die dat in feite allemaal organiseert, maar ik doe de praatjes, over Adrianus. En er staat bij het begin van de Kromme Nieuwe Graad, staat tegenwoordig een beeld van Adrianus. Precies, onthuld, nog niet zo lang geleden. Een hele interessante figuur in allerlei opzichten natuurlijk. Het standbeeld is er wel laat gekomen, 2015 pas volgens mij. Ja, het staat er vrij recent. Het staat ook heel vreemd op een soort houten klosjes en zo. En het is al voorbereid voor weghalen en omsmelten vanwege het koper. Het is natuurlijk een bronzen standbeeld. Ja. Maar tot nu toe staat het er nog aan. Hij staat er lekker. Hij staat natuurlijk voor paushuizen. Precies. Voor zijn huis. Ja. Hij had namelijk een enorm huis laten bouwen in Utrecht. Waar hij nooit in gezeten heeft? Nee, voor na zijn pensioen. En tot zijn eigen stomme verbazing werd hij gekozen tot paus. En ik wil best uitleggen hoe Adrianus dat geworden is. En dat daar weinig goeds van is gekomen in zijn persoon. Opvolger van Leo de Tiende, volgens mij, hè, was dat? Ja, en Leo de Tiende, nou ja, laat ik eerst dit verhaal afmaken. Hij had dat huis laten bouwen en nou, hij werd paus. Hij is in Rome overleden, heel kort paus geweest. Want hij moest ook nog, nadat hij gekozen was uit Spanje, vrij ingewikkeld naar in Rome te komen. Ja. Heeft hij heel lang over gedaan. Ja, wij denken tegenwoordig altijd, je rijdt naar het vliegveld. Je stapt in zo'n Boeing 737, nou ja. Liever niet zo'n Max-toestel, maar dan toch een Airbus A320. En een uurtje later ben je er eigenlijk, daar komt het op neer. Op die Romeinse luchthaven. Maar nee, zo is het natuurlijk niet gegaan. Hij deed er een tijd over voordat hij in Rome arriveerde. Je vraagt je natuurlijk af, hoe is het mogelijk dat een vrij eenvoudige jongen uit Utrecht ooit paus geworden is? En dat is een heel lang en interessant verhaal, want Adrianus was, ik weet niet eigenlijk wat zijn eigen naam was. Adrianus, dat zou ik moeten weten natuurlijk, maar ik heb dat programmaatje ook alweer tijd gehad. Adriaan Florisszoon. Florisszoon, maar kijk aan. Hij kon geweldig goed leren en hij ging dus hier naar een opleiding. En Norhuis was zo goed dat ze hem, bij mijn weten, vervolgens naar Leuven hebben gestuurd, waar hij ook zijn opleiding voort heeft gezet en tenslotte allemaal vrij deftige functies is gaan vervullen. Hoogleraar was daar, ik neem aan, in kerkelijk recht of kerkelijke geschiedenis of wat dan ook maar. Kijk, alles draaide natuurlijk om die kerk. Hè, dat kunnen we ons ook totaal niet meer voorstellen. Maar uiteindelijk is hij de leraar geworden van de latere Karel de Vijfde. Keizer Karel de Vijfde. Niet waar, enige tijd zo'n beetje de machtigste heerser ter wereld. En Karel de Vijfde die was niet altijd in Spanje, waar hij ook koning van was. En toen heeft hij op een goed moment Adrianus aangesteld, eigenlijk als hoe moet je dat zeggen, zetbaas in Spanje. Waardoor Adrianus een van de machtigste Nederlanders ooit is geweest, want hij runde in feite Spanje. Vond hij dat fijn? Nee, dat vond hij helemaal niet fijn, want Adrianus was een stille, studieuze man. Maar Karel had enorm vertrouwen in hem, omdat hij, dat begrijp je, een stille, studieuze man was. En niet overvloeide van ambitie en ijdelheid. En nou ja, gaan ze maar door. En toen was er in Rome, was Karel de Tiende overleden. Net wat je zei, ook een paus. Een enorme, zondige geldverspiller op een gigaschaal. Die Romeinse elite, niet waar, vervlochten met die kerkelijke elite. Dat was echt een nou ja, de Tilburgse kermis was daar een kleinigheid bij wijze van spreken. Het was echt, en al het geld was op, de kas was leeg, het was treurig. En toen moest er een nieuwe paus worden gekozen en konden ze het absoluut niet eens worden over de verschillende kandidaten. En toen is kennelijk iemand op het idee gekomen, er zit die zetbaas van Karel, van keizer Karel, want dat
daarmee steunen we natuurlijk ook Karel de Vijfde tegen de Franse vorst, als ik het goed begrepen heb allemaal. Ik doe dit allemaal een beetje uit het hoofd, dat het al jaren geleden is dat ik dat programma gemaakt heb. En toen is ja, tot ieder stomme verwondering werd Adrianus tot paus gekozen. Ja. Die vervolgens uit Spanje naar Rome moest. Tot woede ook van heel veel mensen, hè? Nou, met name in Rome. Woede, moet je je vooral vertalen, is dat die hele feestvierende bende, hè, met zijn zondige minnares en alles wat daarbij hoorde. Die hele Romeinse elite, die inderdaad meesterlijke feestvierders waren. Ja, die begrepen wel, dit is niet best dat we hier zo'n zuinig studieus ventje krijgen uit Nederland. Jongen. Want Adrianus wilde ook bezuinigen. Hij zei van ja, Karel de Tiende, Leo de Tiende. Die heeft die boel hier leeg uitgegeven, dus we moeten bezuinig aandoen. Dus ja, hij was daar een helemaal niet welkome gast. Ik dacht dat hij vanaf zijn moment in Rome net een jaar pauze is geweest of ja, zo. Hij was ook nog nooit in Rome geweest. Nee, hij wou ook iets aan het bibliotheekwezen doen en zo. Nou ja, je begrijpt, een door en door fatsoenlijke, zeer, zeer gelovige, zuinige Nederlander komt terecht in die, nou ja, in die Italiaanse feestvierders daar in Rome. Dus ja, dat lag heel moeilijk. En ja. Hij is overleden. Het is eigenlijk een triest einde van zijn leven. Had dolgraag in dat prachtige huis in Utrecht, niet waar, zijn laatste jaren willen doorbrengen. Wat hij ook nog verbouwd heeft? Ja, met studie enzovoort. Dat is een ik mag ook iedereen aanbevelen. Ga er eens kijken. Dat paushuis is prachtig opgeknapt. Achter de Domtoren is dat, hè? Ja, er zijn eigenlijk enkele heel interessante vertrekken. Niet specifiek uit de tijd van Adrianus, maar toch. Het is zeer de moeite waard. Ja, het wordt nu gebruikt door het provinciebestuur volgens mij. En de commissaris van de Koning gebruikt het. Nou, dat weet ik niet. Ik dacht dat die nu in dat ongelooflijk vervelende, afschuwelijke nieuwe provinciehuis zitten. Ik dacht dat je het ook kunt huren voor bruiloften en partijen. Oh. Het heeft een licht museale functie. Ja. Maar je kunt er deftige bijeenkomsten houden. Ja. Wat ik interessant vond is dat conclaaf toen, hè, voordat hij paus werd, dat heeft ook zo lang geduurd. En toen het bekend was, was iedereen woedend dat zij tot 's nachts gewacht hebben, allemaal die mensen die daar aanwezig waren, voordat zij daar naar buiten zijn gelopen. Ah, nou ja, die conclaven zijn duur, kunnen natuurlijk heel vaak langdurig duren. Ja. Hoe is het? Want dan heb je dat witte rook en die witte zwarte rook. Ja. Hè? Die zwarte rook, dat schijnt een speciaal soort van vies stro te zijn wat ze dan verbranden. Ja, het is nu wel, er wordt over gesproken om deze man heilig te verklaren. Tenminste, er zijn geluiden om dat te gaan doen. Ik moet je zeggen, ik vind het prima. Het is een volkomen, volledig geschifte procedure. Maar god, als ze dat lollig vinden, dan verklaren ze hem heilig. Want je weet, ik weet niet of je die criteria wel eens gelezen hebt, of die waardoor je heilig verklaard kunt worden. Ja, dat je iemand genezen hebt door handoplegging en een... Dat je gedroomd hebt dat Maria een tosti had en dat soort van dingen. Het is echt... Nou. Ik weet nog wel Pater wat Karel. Karel Wojtyla, die is volgens mij ook in de of al heilig verklaard of in de race om heilig verklaard. Is dat worden. Pater Karel? Nee, dat is Johannes de 23ste. Ah, oké. Okay. Ja, nee, niet Johannes de 23ste. Hoe heet hij nou Wojtyla als paus? De Poolse paus. Ja, want ze hebben, dat was al Johannes de 2e, toch? Ik denk het, ja, nou, ik zit er niet zo dik in, maar ik heb wel eens iets wel gelezen over die heilige verklaring. En god, wat zal ik daarvan zeggen? Ja, voor iemand die niet gelooft, is het volkomen geschrift. Ben je geneigd om het op partijtjes als een lolligheidje te vertellen? Heb ik ook wel eens gedaan, volgens mij. Ik heb die precieze criteria ben ik nu vergeten, maar mocht je geïnteresseerd zijn, zoek het even op. En dan kunnen wij eventueel ook kijken of we ons zo kunnen opstellen dat we eventueel nog heilig verklaard kunnen worden. Maar dat kan niet bij leven, toch? Moet je eerst dood zijn? Ja, je moet geloof ik eerst dood zijn, want je moet wel gegarandeerd al in de hemel zitten, zou ik maar zeggen, voordat je dan nog deze extra titel verdient. Ook soms krijgen ze ruzie. Je hebt met die padre Pio, hè, die in feite in allerlei opzichten al een volksheilige was toen hij nog leefde. Daar moest de kerk niet veel van hebben, maar nu begrijp ik dat de kerk toch een beetje allemaal de honorabele heeft gedaan en misschien toch Padre Pio heilig gaat verklaren. Nou, het is interessant om daar eens even naar wat de criteria zijn. Kunnen de volgende ja, we kunnen ons verdiepen in de wonderbare procedures van de Rooms-Katholieke Kerk. Ja. Laten we niet vergeten, vanaf de top-down georganiseerde religie. Wij zitten altijd te zeuren over die islam, maar ja, die is in alle landen heel verschillend en
Je hebt in de moela's hier en je hebt weer andere lui daar, maar... Maar de Rooms-Katholieke Kerk, dat is echt een hechte organisatie. En weer populair in Zuid-Amerika, toch? Ja, het gaat er verder natuurlijk vrij slecht mee. Maar het, bij ons gaat het heel slecht, laat ik het zo zeggen. Ja, maar in Zuid-Amerika zien ze er wel wat in. Ja, ik meen dat er een zekere relatie is tussen de... Dus laten we zeggen, onzekerheid in het dagelijks leven. Dat het hele bestaan toch in allerlei opzichten een onaangename ervaring kan zijn. En de mate van religiositeit. En dat zou je ook voor de Verenigde Staten, waar je natuurlijk in allerlei opzichten als individu, als staatsburger aan je lot wordt overgelaten. Vooral als er iets vervelends met je gebeurt. Hé, ja, zult maar een vreselijke ziekte krijgen in een klote land. Daar is het natuurlijk, daar is de steun van de godsdienst die... Denk wel toch dat maar Nederland 1950, daar is het hele verzuilde structuur, die is nog volledig intact. En dat door natuurlijk de enorme welvaartsstijging en het niveau van het verhoging van het niveau van het genoten onderwijs, dat natuurlijk voor de kerk een rampzalige boel is geweest. Ja. Voel jij je geroepen om bij de PvdA advieswerk uit te voeren over de opvolging van Ik voel mij absoluut op geen enkele wijze geroepen om bij de PvdA te adviseren. Maar nu je het toch zo sympathiek vraagt, zou ik zeggen, zet die fusie nou door, doe het nou, kijk of het wat wordt. De huidige positie is hopeloos, er zit heel weinig perspectief in. Die linie aan het ploemen is geheel terecht afgetreden, vond ik zelf. Ik vind het op zichzelf knap en lovenswaardig om te constateren dat je volledig ongeschikt bent om die partij vlot te trekken. Of weer hoog op te stoten in de vadervolkeren. Dus ja, waarom geen fusie? Als de meeste mensen dat willen, doe een fusie. Kijk eens wat eruit komt. Kijk, zie zo, ja, wordt het tijd dat de sociaaldemocratie zichzelf ingrijpend verandert en met een ander aanbod komt, dat lijkt me juist. Maar goed, herstel, kijk naar Duitsland. Ik zal niet zeggen dat die Scholz nou de meest inspirerende figuur is die je voor kunt stellen. Maar oké, ze hebben ze toch hersteld en hij is wel kanselier geworden. Nee. Eigenlijk ook met zijn boodschap van ik ben solide. Eigenlijk was zijn boodschap, ik ben toevallig SPD, maar eigenlijk ben ik een soort mannelijke Merkel. Dat was zijn boodschap eigenlijk. Ja, strategisch slim natuurlijk, om dat zo te zeggen. Zeker, ja, heel begrijpelijk. Er zijn natuurlijk geluiden van mensen die zeggen, Ploem had misschien nog eventjes iets langer kunnen blijven, want dan had ze een rol kunnen spelen in die fusie. Alleen was daar natuurlijk, er is verdeling. Dat weet ik niet. Ik vond het juist, ik bedoel, die verkiezingen, wat hebben we? Ja, volgend jaar pas weer verkiezingen, als ik het wel heb. Van de Europese verkiezingen zijn dat. Ja, nou ja, kijk, dan kun je eens kijken of het werkt. Ja, of nee. Het is vaak zo dat je in zo'n fusie, zeker in eerste instantie, dat je de ene partij minder stemmen krijgt dan de andere afzonderlijk zouden hebben gekregen. Maar ja, een zekere injectie van nieuwe dynamiek, discussie, wat mij betreft ook lekker wat ruzie van binnenuit, dat lijkt mij prima. De positie nu is nu zo treurig van de sociaaldemocratie. Terwijl dat is het gekke. Het hele fundament van de samenleving waarin wij wonen is van sociaaldemocratische aard. Is een constructie die in feite de drie grote Nederlandse politieke stromingen na de Tweede Wereldoorlog hebben bekokstoofd. En daarin, wij, Nederland is nog steeds, zei dat er aanzienlijke pogingen zijn gedaan om grote schade aan te richten aan de sociaaldemocratie. In met name aan het woord sociaal. Hè? Democratie alleen, maar sociaal. Dat is heel betreurenswaardig. Ik blijf erbij dat de zogenaamde verzorgingsstaat een van de belangrijkste naoorlogse constructies is geweest. Ook met het deltaplan dan. Maar goed, dit is meer een soort maatschappelijk deltaplan. En dat hele idee dat daar flink in bezuinigd moest worden. En dat het allemaal wel misschien een beetje ruim bemeten was. En nou ja, dat heeft naar mijn idee geen gunstige resultaten gehad. Ik zag Hans Spekman. We hadden moeten koersen op de sociaaldemocratie. Waren daar her en der dingen die misschien wat minder functioneerden? Oké, maar dat had gestroomlijnd kunnen worden, maar niet op de manier waarop het gebeurd is. En de voedingsbodem voor in ieder geval meer succes voor de sociaaldemocratie wordt misschien nu gevoed door alles wat er gebeurde in Den Haag. Dus je zou kunnen zeggen, als je nu inzet op die fusie, kun je straks de vruchten plukken.
Wat mij tot op de dag van vandaag een volstrekt raadsel is, is waarom de VVD, die in allerlei opzichten overigens geholpen door andere partijen in coalitiekabinetten, in allerlei tal van terreinen enorme narigheid heeft aangericht, nog steeds de grootste en meest dominante Nederlandse politieke partij is. Wanneer komen de kiezers erachter dat de resultaten nou niet zo glorieus zijn geweest van het beleid van de afgelopen 10, 12 jaar? Misschien nu. Lastenverhogingen heeft hij weer aangekondigd. Lastenverhogingen, oké. Ja, dat zou kunnen. Want we hebben een enorm tekort. Een gat in de begroting. Ja, dat viel wel mee, volgens mij. Nou ja, de belasting gaat wel omhoog. Ja, ik moet je zeggen, ik sta werkelijk bol van de achterdocht bij dat er weer bezuinigd moet worden. De broekriem aangetrokken. We moeten ons voorbereiden op een moeilijke eeuw. Kom op. We hebben geld zat. Het is een beetje hoe je het verdeelt. Wees niet te bang. Pak ook die vermogens aan. Doe er iets aan. Maar daar loopt de staatsschuld op. En dat willen ze natuurlijk niet. De staatsschuld, daar moeten we ons vooral totaal geen zorgen over maken. Die is relatief laag. Die is altijd laag geweest. Budgetair gezien, begrotingstechnisch gezien, is Nederland een door en door solide schip. Maar Onno Ruding, oud-minister van Financiën, die zou ik zeker niet serieus nemen. Nou, die komt toch heel verstandig over als je moet. Ja, zeker, met die rustige toon. Hè? Dat is diezelfde boef die onze Giro verkocht heeft aan de ING. Mijn Giro was ook. Hè? Dat is volgens een van de modernste, best functionerende betaalsystemen ter wereld. Gewoon verpatst uit vage ideologische gronden van dat geprivatiseerd moest worden, is het aan de ING verkocht. He, daar ben ik nu bij de ING, ben ik daar gelukkig mee? Nee, helemaal niet. He, zeker niet met die mededeling. Op dit moment kunt u helaas niet bij uw spaargeld. He. Maar Onno Ruding zegt, je moet dus niet de staatsschuld laten oplopen, want dan ben je totaal ongeloofwaardig als minister van Financiën. Oh ja? Dan laat je het namelijk gewoon maar lopen en dan heb je geen enkel mandaat. Ja. Ja, ik zou zeggen, laat die eens een paar moderne economen raadplegen. Laat ze die Koen Teulings eens bellen. Die noem je altijd. Ja. Of laat ze Paul Krugman eens bellen. Hoe komt het toch dat de economen waar ik iets van lees er heel anders over denken dan al die politici die zich over budgettaire problemen buigen? Marieke Blom van de ING, hoofdeconoom van de ING, hele verstandige dame. Ik heb er een keer naast gestaan bij een congres. Die is volgens mij ook van de PvdA, zegt hele verstandige goede dingen. Nou, dat zou best kunnen, maar die hebben mij niet bereikt. Het is vaak bij de NOS. Maar zodra er, laten we zeggen, weer van die vage paniekerige van de staatsschuld en moeten uitkijken. Joh, kom nou, kijk nou naar de Belgische staatsschuld. He, die is groter dan het bruto product. Ja, bruto jaarproduct. Waarom hebben die Belgen daar maar... Denk je dat de Belgen minder geld kunnen lenen dan wij? Helemaal niet. België is ook heel solide. Maar wij zouden nog wel wat kunnen doen aan die staatsschuld. Die kan best wat hoger. Zal ik nog een ander idee van hem noemen, van die Ruding? Hij zegt, draai de gaskraan weer open in Groningen. Daar krijg je namelijk ook inkomsten door. Nou, ik moet zeggen, daar vind ik dan nog wel iets in zitten. Onder wel een hele stringente voorwaarde. Omdat het geval Groningen natuurlijk, we hebben dat er ook al vaak over gehad, het zoveelste bijbewijs is voor de onbegrijpelijke totale incompetentie van de Nederlandse overheid. Namelijk dat die mensen daar, die daar problemen mee hebben gehad vanwege al die kleine schutpartijtjes daar, hè, en in huizen met grote scheuren moeten wonen, dat die nog niet voldoende gecompenseerd. Die zaak is niet afgehandeld. Dat zegt hij er wel bij. Dat is de voorwaarde die hij ook inbouwt. Oh, ook dat dan nog wel. Hij zegt, we moeten ze wel gaan compenseren. Ik zou zeggen, nou geen kuub gas eruit voordat dit behoorlijk georganiseerd is. Hè? Ja. Dan kost het maar iets extra, heren. Hè? Wat een prutsers. Ook die toeslagenaffaire weer helemaal vastgelopen. Wat een prutsers. Ja, en ook dat... Heb ik dat ook al gezegd, dat de NS dan gewoon een dag niet rijdt? Wat is dat nou? Wat is er nou voor derde wereldproblematiek? Hè? Maar dan was dat ook alweer. Niemand zich daar blijkbaar verschrikkelijke zorgen over maakt. Oh, en storing met de informatieborden, dat was inderdaad de oorzaak. Nou, ik kan me niet verrekken wat verstoring het was, maar het hoort niet voor te komen. Maar dat kan Den Haag natuurlijk niet aan doen. Je hoort dan noodmaatregelen te treffen, waardoor... Ik begreep bovendien van de spoorwegbonden dat tal van treinen best hadden kunnen rijden, maar door algehele lablendigheid ook maar gestopt waren. Ja, en bussen inzetten kon niet, want daar was het probleem te grootschalig voor. Dat is altijd wel wat.
NS, ook zo wat. Maar de minister heeft wel kritische vragen, of de staatssecretaris het volgens mij heeft kritische vragen gesteld. Ja, dat zou best wel. Hoe kan dit? Dat het ook effecten. Ja, daar zit nog een heleboel van die gas in de grond. Ik zou overigens zeggen, laat dat er nou rustig in zitten. Er is in Nederland nog geen sprake van een panieksituatie. Laat wachten eens even af hoe dat gaat. We weten helemaal niet hoe dit probleem zich gaat oplossen. Bovendien gaan we een zomer tegemoet, dus er zit wat ruimte in het beleid. Maar hij noemt het om inkomsten te genereren en minder afhankelijk te worden van het gas van Poetin. Dat is nergens goed voor. Laten ze liever het belastingssysteem veranderen. Dat wat helemaal verkeerd in elkaar zit. Ja, daar zijn ze mee bezig, maar dat duurt 20 jaar. Je weet, ja, de woorden uit de mond. Weer dezelfde traagheid, incompetentie, stroperigheid. Het kan niet, er moet een commissie benoemd worden, die moet gaan vergaderen. Nou ja, gaan ze maar door. Dat is toch onzin? Maar de beleidsmakers in Den Haag... Er wordt al, weet ik hoe vaak, ook kun je al van alle moderne economen lezen dat ons belastingstelsel totaal verkeerd in elkaar zit. Arbeid wordt belast en vermogen wordt niet belast. Ja. Iedereen weet dat dat stomzinnig is. Denk aan Warren Buffett. Die zei, mijn secretaresses die betalen percentagegewijs meer belasting dan ik betaal. En dat is in Nederland niet fundamenteel anders, kan ik je wel zeggen. Nee, maar het probleem is natuurlijk wel... Er moeten sancties getroffen worden, dat blijken we ook niet te kunnen. Hè? Nee. Ja, we hebben daar natuurlijk in aan die Zuidas een immens crimineel gezwel gekweekt. Ja, crimineel is misschien een groot woord. Het is allemaal above board, om het nog eens op zijn Nederlands te zeggen. Want het mag wettelijk, maar... Je kunt er wel toch langs, want je vraagtekens bij zetten. Maar we hebben natuurlijk wel makkelijk lullen hier vanuit de Audi. Hè, als je het moet uitvoeren, is het anders. Dat is nou eenmaal ons voorrecht dat wij hier gemakkelijk lullen hebben. Dat is de essentie van een podcast, is dat het gemakkelijk lullen is. Hè? Maar stel dat ze nou zeggen... Als ik morgen word aangezocht als minister-president, wat een zegen voor het land zou zijn, dan zou ik hier toch, denk ik, de week daarna hier wat iets meer op mijn woorden letten. Dat denk ik wel, ja. Ja, maar die beleidsmakers die zeggen nu natuurlijk, ja, Van Rossum, het is allemaal niet zo makkelijk. We moeten dat hele systeem voor 17 miljoen mensen aanpassen. Dat gaat niet zo makkelijk. Nee, zeker, dat is waar. Maar je kunt het met vaart en kun je het aanpakken. En je kunt eindeloos treuzelen en nou ja, ook dat hele regeerakkoord maakt op me een slordige indruk. Nou, afgezien van het feit, waarom moest het zo ontzettend lang duren? Die hele vertoning was toch te gek voor woorden. Nou, Rutte, om maar weer aan Rutte te wennen, dat hij blijft zitten, wordt er gezegd. Ik weet het. En dat is heel erg. Ja, 1 april vorig jaar, hè, was dat debat. Dat is heel erg, ja. Zo is dat. Ja. Nou, dat had niet moeten gebeuren, maar ja. Ook dat hebben wij, dacht ik, meerdere malen hebben we dat gezegd. Ja. Dat het niet... aangewezen was dat hij bleef zitten na 2 van dergelijke moties. Hij is nu wel, denk ik, aan zijn laatste termijn bezig. Nou, ik moet je zeggen, dat was helemaal niet mijn indruk. Ik geloof dat Henk Kamplaats zal zijn. Nou ja, hij doet het toch lollig. En, de VVD is de grootste partij. Want je begrijpt toch ook wel dat de VVD natuurlijk de bui een beetje ziet hangen als die vertrekt. Ja, maar... Nou, ze zijn druk bezig achter de schermen met opvolgers, hoor. Nou, daar hebben we heel erg weinig van gemerkt. En natuurlijk, er is, noem eens iemand die daar potentieel kan opvolgen. Vincent Karremans, wethouder in Rotterdam. Nou, dat zegt mij nou bijvoorbeeld niks. Is dat de zoon van die man van Karremans in Srebrenica? Dat weet ik niet. Maar hij profileert zich goed. Hij heeft een frisse uitstraling. Zo'n beetje een Hugo de Jonge, maar dan van de VVD. Ja, zo kun je hem wel zien. Hij is wat jonger. Lekker fris. Net vader geworden. Hij doet het goed daar in Rotterdam. Oké, maar goed, voordat je van wethouder in Rotterdam ook minister-president wordt. Maar goed, Drees is ook begonnen als wethouder, wie weet. Ja, en de jongen ook. Die zat ook als wethouder eerst daar. Ja, maar die heeft toch wel een paar, hoe zal ik het zeggen, beurse plekken opgelopen. Waarvan je denkt dat is niet juist. Dat had niet moeten gebeuren op deze wijze. Nee. Goed, dus jij zegt dat met dat gat in die begroting, daar moeten we ons niet zo druk om maken. Totaal geld niet. Daar moeten we ons vooral helemaal niet druk over maken. Ja, maar daar worden Nederland toch maatregelen getroffen. Nederland is een schatrijk land, maar het zou langzamerhand wel iets beter georganiseerd kunnen worden. Zowel op het nationale niveau als wellicht ook plaatselijk. Ik zit eventjes... Maar er is in Nederland heel weinig, laten we zeggen, reden voor verkeerd begrepen zuinigheid enzovoort. Nogmaals, kijk nou eens naar landen die veel grotere staatsschuld hebben dan wij. Hè? Die zouden toch volgens dit soort van ideologie voortdurend eigenlijk
op wanhopige wijze niet waar tot hun kind in de modder moeten staan, maar dat is helemaal niet zo. En nog even over het boekenbal, daar hadden we het de vorige keer over. Er schijnen bizar lange wachtrijen te hebben gestaan, hè, voor de deur van die club. En dan waren schrijvers zo boos dat ze naar huis zijn gegaan. Dus. Ah, heel verstandig. Dat hadden ze beter eerder kunnen besluiten. Hadden ze over de voordeur niet achter zich licht hoeven te trekken. Nee, ja, je weet hoe ik over de boekenbal denk. Ja, heb je verteld. Toch vervelend wel voor Evelien Aandeke. Laat staan dat je ervoor in de rij zou moeten staan. Ik vind sowieso, ik was al niet bereid om voor de Sixtijnse kapel in de rij te gaan staan. Laat staan voor het boekenbal. Terwijl het doel heel goed is, namelijk het promoten van het boek en lezen. Ik geloof er een bal van. Dat het doel daarvan is? Ja, dat hebben ze altijd gezegd. Dat het doel van het boekenbal, daar is geen enkel, er is waarlijk geen schijn van een bewijs dat het boekenbal het lezen in Nederland extra zou bevorderen. Nou, de aftrap van de boekenweek? Laten ze het geld wat ze in dat boekenbal steken, laten ze dat gewoon toesturen. Of laten ze gewoon, laten we zeggen, alle boekenbonnen 2,50 minder duur maken, zodat je bij elke boekenbon 2,50 subsidie krijgt. Laten ze dat liever doen. Dat boekenbal is gewoon een hele elitaire vertoning voor mensen in Amsterdam die andere mensen in Amsterdam kennen en daarna gratis kunnen gaan drinken. Ik ben trouwens vergeten of je het moest betalen, ja of nee, dat weet ik niet meer. Geen idee. Maar dat is de aftrap natuurlijk van de Boekenweek, wat op zich een goed initiatief is om het lezen en schrijven. De Boekenweek, daar ben ik er wel een voorstander van. Al weet ik niet of we elk jaar weer zo'n geschenk en een essay en een dichtbundel en zo. Ik weet het niet. En je kunt nog steeds. Er zijn geweldige boekenweekgeschenken geweest, maar het is toch altijd een beetje lauw loenen dan met die boekenweekgeschenken. Kun je nog steeds met zo'n boek dan met de trein gratis reizen? Dat is toch zo'n actie? Ja, ik reis niet meer met de trein. Dus nee, ja, nee. Mijn leven is in allerlei opzichten. De kwaliteitskrant wordt niet meer bezorgd. Ik fiets niet meer. Ik reis niet meer met de trein. Ik ben eigenlijk bezig om een stil bij stil terug te trekken in een wereld van bejaarden en sympathieke romans. Het is natuurlijk wel zo dat de jongeren, dat die wel nog boeken lezen, alleen geen Nederlandse boeken, maar Engelse boeken. Nou, dat is heel begrijpelijk natuurlijk, aangezien je een groot deel van de middelbare scholen tweetalig is geworden. Ja. En aangezien ze de universitaire autoriteiten besloten hebben dat een groot deel van het universitaire onderwijs in dat verrekte steenkolen-Engels moet worden gegeven. Ja. Hè? Aan studenten die ook geen native speakers zijn, door docenten die ook geen native speakers zijn. Daar is onderzoek naar gedaan. Dat is niet bijster efficiënt. Je hoort ze wel heel goed. Het is ook goed. Nergens goed voor. Wat de meeste mensen natuurlijk die, ten eerste, voor zover dat nodig is, hebben de meeste mensen al voldoende kennis van de Engelse taal om zich op een eenvoudig niveau te kunnen redden. Mocht jij toevalligerwijze briljant zijn en uitgenodigd worden om een MIT-onderzoek te komen doen, dan kan ik je verzekeren dat je in 2 maanden met jouw intelligentie ruim voldoende Engels spreekt. Vaak beter dan die Amerikanen zelf trouwens. Maar bij al die bedrijven zijn natuurlijk mensen uit alle landen. Dus het is heel fijn dat je Engels kunt spreken, want dan kun je natuurlijk met iedereen goed communiceren. Ja, dat company Engels, dat is helemaal geen probleem. Ja, dat heb je alles verteld. De company, wat geweldig met de company. Nog een idee om een keer over te hebben, Johan Rudolf Thorbecke. Zouden we daar nog eens een keer een podcast over kunnen maken? Ja, eigenlijk moet ik dan die mega biografie lezen die een paar jaar geleden verschenen is. En ik weet niet of ik daar tijd voor heb. Jij bedoelt hoe heet die nou? Is dat die recent, die is Thorbecke Willet? Die monumentale van Riemig Aerts? Ja, die ja. Dat schijnt geweldig goed te zijn. Maar je weet er toch wel genoeg over om daar zo wat over te vertellen? Ja, zeker. Voor dit studiootje moet ik. Ik wil er best iets aan doen, ja. Maar het gaat dan er meer om, god, hoe zit Nederland in elkaar op basis van de grondwet van 1848? Ja. Tikt dat nog door? Moeten we dat veranderen? Per slotverrekening voeren we dan, god beter het al sinds Sint-Juttemis, sinds de vroege jaren 60 een discussie dat het allemaal anders moet. Want voor de duidelijkheid, hij heeft bepaald dat we dus rijk provincies, gemeentes hebben. Ja. Dat komt uit zijn koker. Ja. Die zeg maar de structuur. Anders was die eigenlijk, had de Eerste Kamer wel af willen schaffen. Maar heeft dat tenslotte met praktische overwegingen ook niet gedaan. Ja. Maar goed, ik moet me er dan toch in ieder geval iets in verdienen. Ja, oké, dan zetten we even op het lijstje. Of meneer Aerts kan beloven dat ik dat hele boek ga lezen, dat weet ik niet. Nee, maar gewoon even op hoofdlijnen. Want het was een halve Duitser volgens mij ook. Toch? Geboren in Zwolle. Als ik me niet vergis. Ja, een halve Duitser.
Dat is toch een beetje ons wel heel primitieve idee over of je Duitser of Nederlander bent. Ja, had al onderwijs gevolgd. Hij sprak ongetwijfeld en schreef ongetwijfeld beter Duits dan enige nu nog levende Nederlander. Afgezien van een enkele uitzonderingsgeval. Maar ja. Oké, ik vind dat moeilijk. Er is een West-Europese cultuur met West-Europese ideeën, met West-Europese kunst. Je moet dat niet te veel te eng zien in nationaal verband. Naar mijn idee. Wat dat betreft lijken de culturen natuurlijk ook heel erg op elkaar. Dus, maar in ieder geval, hij verwierp in ieder geval het centrale bestuur. Hè? Zoals we dat uit andere landen kennen. Hij zei van dat past niet in Nederland. Dat moeten we niet doen. Nou, wat ook nog wel eens vergeten wordt, is dat Nederland een heel klein land is. Ik wil daar nog eens nader aanpunten. In feite zijn wij een soort stadstaat. Hè? Je kunt veel beter... Kijk, in Chinese termen is Mark Rutte burgemeester van een stadstaat. Hè? Ik geloof dat Wuhan en aanpalende gemeentes, omdat dat ook steeds wordt... Laat staan, Shanghai heeft 22 miljoen inwoners. Hè? Je weet, Shenzhen en die andere plaatsen, Guangzhou. Ik weet niet of ik het goed uitspreek. Maar, dat is een streek die op een territorium van de helft van Nederland 62 miljoen inwoners heeft. Dus ja, wij moeten ook niet naast onze schoenen gaan lopen. Hè? Dat is natuurlijk een beetje een Nederlandse gewoonte. Dat als er een kampioenschap is, dat we er eigenlijk van uitgaan dat het volkomen vanzelfsprekend is dat wij kampioen worden. En als we dat dan niet worden, dan ligt het bij het voetballen aan het feit dat het gras te lang was. Zijn wij niet aan gewend, of te droog zijn we ook niet aan gewend. Het moet kort, nat gras zijn, want dan wordt het geniale Nederlandse voetbal natuurlijk het allerbeste gespeeld. En ook als er een wereldkampioenschap is in de Formule 1, dan is het toch eigenlijk vanzelfsprekend dat die Max Verstappen dat gaat winnen. Niet alleen ook weer dit jaar voor de tweede keer, maar ook in de komende 12 jaar. Omdat dat, nou ja, dat spreekt toch eigenlijk voor zichzelf, of niet? Wij kunnen toch in feite alles beter dan alle andere landen ter wereld. Chauvinisme is dit, wat je nu ontzettend. Ja, dit is chauvinisme. En dat zou best in Nederland wel een toontje lager mogen zingen, het chauvinisme. Maar dat heb je natuurlijk ook per stad en per streek. Ja, waarschijnlijk ook. Je hebt misschien allerlei mensen die denken dat Utrecht de mooiste stad van de wereld is. En Amsterdam en de Groningen zullen dat ook vinden. Verder een hele acceptabele stad. Hoewel daar ook dingen gebeuren waarvan je denkt, wie welke volstrekte krankzinnige heeft dit verzonnen. Ja, dat we binnenkort onze vuilniszakken, ik het allemaal goed begrepen heb, die moeten we in een container gaan gooien daar 100 meter verderop. Oh, en die wordt dan leeggehaald 1 keer per week of zo? Ja, dat waarschijnlijk, ja. En nu zet je ze voor de deur? Ja, natuurlijk. Ja. Dat is een hartstikke leuk ideetje natuurlijk. Je voelt al dat er weer een bezuinigingsideetje is. Alleen, er wonen hier heel veel oude mensen. Stel voor dat ik ineens doodval. Mijn moeilijk lopende echtgenote moet dan met die vuilniszakken naar die container gaan slepen. Hoe moet dat? Komt dan een meneer van de gemeente helpen of zo? Nou ja. Mag je wel nog gewoon... Wat een beleid. Wat een waardeloos beleid. Van sociaal-democratie gesproken. Maar ben je niet bang voor verandering? Nou, laat ik dat anders formuleren. Ik ben een groot voorstander van verandering. Mits die juist is. Maar heel veel veranderingen die blijken eigenlijk helemaal geen verbeteringen te zijn, maar verslechteringen. En dat komt helaas voor. En dan is het in het algemeen heel lastig om het weer terug te draaien. Ja, maar er zullen ook mensen zeggen, die Van Rossum is gewoon lui. Loop even naar het einde van de straat. Dat is toch niet Van zo? Van Rossum is 78. Die is nog redelijk ter been. Maar hoe lang gaat dat duren? En tenslotte, ja, er zijn ook tegenwoordig gelukkig heel veel jonge gezinnen hier in de straat. Maar dit is een buurt waar veel ouderen wonen. Daar is geen enkele rekening mee gehouden. 0,0. Niemand heeft daar kennelijk in die gemeenteraad. En dan moet je dan denken, ook wel eens moet ik nou eens uitzoeken wie daar nou voor verantwoordelijk zijn voor dit waardeloze klote beleid. Hè? Dit ook weer zo'n zuinigheidstrucje. Hè? Moet minder. Hoezo? Kom het vuil ophalen. Was vroeger 2 keer in de week, dus nu 1 keer in de week. Nee. Maar als ze nou van dat geld wat dit bespaart, als dat zo is, bijvoorbeeld meer ouderen zouden kunnen helpen in de verzorging. Ik geloof er geen donder van. Zou je het dan niet goed vinden? Nee. Dat is een klein offer wat je brengt? Nee, dan wil ik dan eerst wel eens keurig uitgezocht zien hoe die ouderenzorg dan zoveel beter is, zal worden. Dat geloof ik ook niet zo. Heb je ook nog een groenbak?
Ja, die hebben we ook nog. Die wordt ook één keer per week opgehaald. Maar dat is zo voor tuinafval en dat soort dingen. Maar die rijden precies. Die rijdt wieltjes. Of die er ook in moeten keeperen, dat weet ik niet. Ik heb het niet gevolgd. Maar de gemeente kennen het, duurt het jaren voordat het ingevoerd wordt. Nou, dingen zien net geïnstalleerd. Het is daar een meter of 60, 70 verderop. Ah, oké. Okay. Ja, ja. Maar goed, in ieder geval Thorbecke kunnen we dus een keertje doen. Dat is op zich nog wel een aardig ideetje. Volg ons ondertussen op Apple Podcast door te klikken op het plusje op de pagina waar je deze podcast luistert. En op Spotify kun je klikken op volgen en het belletje. Ik moet je zeggen, ik vind het prima. En als mij straks wat gebeurt, dan zijn zij mede verantwoordelijk. Begin februari van 2002 gaf Fortuyn een interview aan de Volkskrant, waarin hij meldde aan de lezers dat Nederland vol was. Maarten van Rossum over het populisme. En nou had hij juist aan Leefbaar Nederland beloofd dat hij niet meer zou zeggen dat Nederland vol was. Want dat was natuurlijk, ja, begrijpt u, metaforisch voor het idee dat er komt niks meer bij. Nou, wellicht hier en daar nog iemand, maar in ieder geval geen islamieten meer. Download het luisterboek via de link in de beschrijving.